de Alversteretocht van 1990. Nou, een massaal barn dat nationaal en internationaal op de aandacht loopt. Een wedstrijd en toertocht die in 100 jaar van een aardig ietsje verenkeling uitgroeien zou tot een moderne mythe en een massaal beleefd volksfeest voor elke nien. Hoe kon dat zo komen? In onze aflevering zullen wij beziekje het verhaal van de Alversteretocht nog eens te vertellen. Maar dan vanuit de Frieske invalshoeken. Maar verhaal die misschien thuis wel eens onder etenstafel verteld binnen, maar verder net. En met mensen die het nog goed heugt hoe ze de tocht rieden. Maar waar, onder wat voor omstandigheden, wat ze onderwijs tjenkwamen en hoe benauwd ze soms winnen in het juster tussen de kistwerken op de marren. De Alversteretocht nog één keer verteld. Alversteretocht. Wat een mooi woord, hè? Alversteretocht. Je kan hem fietsen, je kan hem rennen, je kan hem skileren en je kan hem desnoods ook autopatchen. Maar in deze serie draait het vanzelf alleen nog om de Alversteretocht reetrieden. Want die is van morgen hillig. Laten we beginnen bij het begin. Het is 15 januari 1990. In het Oranje Hotel in Ljouwert wordt de vereniging de Friese Elfsteden oprichten. Doel om te na elke winter, als het mogelijk is, een Alversteretocht op redens te organiseren. Het allereerste bestuur, onder vastzitterschap van deze man, meester Mindert Hepkema, zal het fundament leggen van een verhaal dat gaandeweg mythische vormen aannemen zal. Een soort van heilig feest. Zo mooi. Kimswerd werd het Waterloo van Kruithof. Een van de grote favorieten voor de eindzege ligt uit de wedstrijd. In de oude academiestad Franeker veel toeschouwers. Dan op weg naar Dokkum, de beslissende slag. Het tempo gaat omhoog, er wordt gedemareerd en 4 rijders weten een gat te slaan. Het zijn Ruitenberg, Van Bentum, Kooijman en Nieste. Evert van Bentum, 20 hier, 2 houden het Sint-Jansklooster en 2 keer achter elkaar de Alversteretocht winnen. 2 keer achter elkaar wil ze samen naar je jongen. Het is ongelooflijk. En daar is Evert van Bentum. En hij kent haar net, hij voelt er een beetje voor zullen zitten. Reetrieden wie in uw Zwetterland met zijn strange winters altijd al een aardig tijdverdrieuw. En voordat de Alverstervereniging oprichten werd, rieden er ook al meesten langs alle Alversteren.
De eerste historische Finsterroer die komt uit 1749. Maar algemeen wordt aangenomen dat soks ik al jeder badden. Met name in de 19e eeuw waren er een soort alversterentochten rieden. Maar dan gaat het altijd om ploegjesmeesten die het op één dag gewoon die alversteren aandienen. Want pas eind 19e eeuw dan begint men met het organiseren van wedstrijden. Vanaf 1890 binnen er dus internationale wedstrijden gaan. En een hele grote stiep is geweest de Olympische Spelen van 96. Daar kwamen eerst sporters uit 12 of 13 landen, channelkoor in hetzelfde, hutrennen, roeien en neem maar op. En vanaf dat moment had zeker de wedstrijdsport een hele grote ontwikkeling gekregen. Ja, in de wereld en Friesland had ook profiteerd. Uiteindelijk zou deze man, die het safvallen van de Frieske, maar met name voor de Nederlandse sportbezorgden had, de hand taast aan. Pim Mulier. Hij werd bijna als de zoon van de burgemeester van Woensdriel op Jalverstaten in Wietmarsum. Hij is 24 jaar als er op 21 december 1890 alle alversteden balans riet. En ik nou in rap tempo's aan tolwoeren dochter droer. Hij schreef er later een verhaaltje over en dagen ten mij Friesland uit om van deze tocht een groter geheel te maken. Hij wie het hier van 1908 wie er secretaris worden van de Nederlandse Vereniging van Lichamelijke Opvoeding. Ik de vierdaagse daarvan en die twee dingen komen uit het brein van Mulier. Het bestuur van de Friese IJsbond, de geervoeging van alle ijswegencentrales, die pakt de uitdaging op. Al gaat het net van hetten. Echt een gekke situatie. De meerderheid wie het zien. Maar er zit een voorzitter, die kwam uit Akkeren. En die zei, ja dus even, dat was een Hielkema, Schelke Hielkema, dit maar terug in. En die had het er feitelijk teruggedrukt. En dat kwam, volgens mijn bedingst, omdat hij hier in 1892 mei diezelfde Mulier bij de oprichting in groepen zitten van de ISU. En nou ja, dan kon je natuurlijk samen, want Mulier weer een beroemdheid, hè, kon je net in de keld staan zitten. Dus daarom had ze het schoorvoeten dienen. Het is 2 januari 1909 dat de eerste Alversterentocht georganiseerd wordt. De maar om 4 uur komen de deelnemers bij elkaar in Hotel Amicitia aan de Wurmediek in Ljouwert. En het is tooiwaar. Dit zijn de deelnemers. 24 man door mei. 45 staan er oorspronkelijk op een startlist, maar vanwege het wierte tijwaar liet een stikkers 20 mannen er weten. De oren in wel vregen, maar unaniem zeggen ze los maar. Nou, voorzitter Sjouke Hielkema van de Friese IJsbond die jou dat start zijn. Nu dan heren, een goede reis. Nou, dat mij er ik wel bij zijn worden. Het is 20:05 en het eerste eind is een verschrikking. De Dokkumer hier, ze gaan er eerst door Dokkum, is helemaal stikke veen. Het roint, het taait en het stik tussen Frinsjerhaas en Bolzert is helemaal net te rieden. Dan moeten ze hele stikken rennen. De lettere winnaar Minne Hoekstra die het sabbeskreun. Voor ons ligt weer het kanaal met ijs. Och nee, lezer, het was geen ijs. Het was ijs geweest. Nu was het 1 weken kneedbare massa. Misère. Bah. Uiteindelijk zal deze man, de 24-jarige werkjuster, kunstner en dominee Minne Hoekstra de tocht winnen. Hij docht er 13 uren en 50 minuten oer. Vrouw Corrie Hoekstra van Ljouwert, 93 jaar intussen, die moest omkert zien Minne Hoekstra sissen en kan hem nog goed voor de geest helpen. Nou, je met 2 handen druk, waardoor je dat ding erin. Om te beginnen weer een man, ik kon heel goed met hem opzitten, maar hij heeft hele typische dingen. Hij heeft het weer echt een sportman, maar hij kon natuurlijk heel mooi preken, hij kon heel mooi zongen. Ja, het weer een allround persoon. Wie een fleurige man? Hele fleurige man. Humoristisch. Geweldig. Maar toch dominee? Toch dominee, ja. Ja, die kon hij zeker gescheiden van, ja. Ja, dan is hij ernstig zeker, ja. Maar dat ik een tijdje later net meer dominee geweest, hè? Nee, toen, dat zei ik, toen hij dus wat geld kreeg, toen is hij
stil gaan wonen in Den Haag, op een Statenlaan. En en toen weer op een gegeven moment geld op en toen moest hij wel weer dominee worden. Dus toen is hij weer dominee worden. Wie het een beetje toch wel iemand die de leuke dingen in het leven zegt, geldt dit? Ja, zeker dat, ja. Ja, hij is letterlijk scheiden van zijn eerste vrouw. En toen had hij een jongere vrouw, maar dat is maar kwaad worden, want toen is hij gauw staan, in de 40. Ja, ik mocht hem heel graag. Maar hij heeft wel vijanden. Het weer een hele typische man. Ja, al die mensen die wat extra zijn, die zijn al een beetje typisch leuk. In 1958 had de NCRV-televisie een interview met twee mannen. De ene is Sjoerd Zwierstra van Offenwier en de andere is Jacob Kaastra van Huizen. Kaastra had de eerste tocht van 1909 met zijn broer riden. Dit is een taal die wordt gesproken in een land dat hier ligt, in Friesland, waar nu bijna 50 jaar geleden voor het eerst een schaatswedstrijd werd georganiseerd langs 11 verschillende steden. En toen zaten daar op 2 januari 1909 22 deelnemers hier in deze ruimte. Nu is het de leraarskamer van de Rijkskweekschool. Toen was het de gelagkamer van Hotel Weidema, waar onder meer aan de start kwam de heer Jaap Kaastra uit Huizen. Meneer Kaastra, hoe kwam u er zo toe aan die eerste 11 steden toch mee te gaan doen? Nou, meneer Van Bommel, dat ging eigenlijk al vanzelf. Want als je schaatsrijdersbloed in je aderen hebt, dan wil je aan zo'n groot evenement, en vooral wanneer het de eerste keer is, wil je er natuurlijk aan meedoen. Ja. En toen zijn we 's morgens in de vroegte zijn we op stap gegaan, want we moesten om 4:30 moesten we de 2 januari 1909 moesten we in Amicitia verschijnen. Overal waar we kwamen om onze kaarten af te laten tekenen, daar was een geweldige soort belangstelling, de mensen langs de grachten en zo. En die startkaart heeft u nog bewaard, meneer Kaastra? Ja, natuurlijk, meneer Van Bommel, daar ben ik eigenlijk erg trots op. Ja, de allereerste. Alhoewel ik wel zeggen moet dat je je eigenlijk schaamt om hem voor de dag te halen. Hoezo? Omdat de tijden die wij reden, dat die natuurlijk niet halen bij die ze tegenwoordig rijden bij de Elfstedentochten. Nou, ik zie alle controles staan erop, maar hoe lang heeft u erover gedaan? Even rekenen. Ik heb er 15 uur over gereden, meneer Van Bommel. Dat is wat anders natuurlijk dan tegenwoordig. En op het ogenblik is het al tot 9 uur gereduceerd. Ja, zelfs nog korter, 7 uur geloof ik. 7 uur zelfs. Moest mogelijk, hè? Ja, meneer Van Bommel, dat kan ik eigenlijk niet begrijpen. En wanneer je er 15 uur over gereden hebt, dan schaam je je dood vanzelf. Ja, dat... die tegenwoordige tijd. Maar nu is het ook allemaal heel anders, hè? Ja, je moet ook rekenen dat er nou een hele hoop getrainde sportsmensen aan deelnemen. En dat hadden uw broer en u niet gedaan? Dat hadden wij nooit gedaan. We zijn eigenlijk zo op de schaatsen gestapt. En als je dan rekent dat mijn broer die hele tocht zo wat met de pijp in zijn mond gereden heeft, want dat was een hartstochtelijke tabaksman. Dan heb ik nog de foto van de prijswinnaar van de heer Hoekstra uit Warga. Ja, die was de winnaar. Theologisch student, dat was de eerste aankomende. Op 15 januari 1909, nog in 2 weken na de eerste Alversterentocht, werd officieel opgericht de vereniging De Friese Elfsteden in het Oranje Hotel in Ljouwert. In de statuten staat: de vereniging stelt zich ten doel in het algemeen de ijssport in de provincie Friesland te bevorderen en speciaal het zo mogelijk jaarlijks organiseren van Elfstedentochten. Voorzitter van het bestuur is meester Mindert Evert Hepkema, die het on 1947 vanuit zijn kantoor aan de Willemskade de zaak draaiende houden zal. Ja, wie een bijzondere keer natuurlijk. Hier Ruchten studeert in Leiden. Wie een grandioze voetballer bij Frisia. Had eigenlijk in het noordelijk elftal spelen. Wie een geweldig advocaat. Maar zijn heid hier de Hepkemaskrant Nieuwsblad van Friesland. Dus ze hier echt nog wel wat invloed hier en daar. Want wij praten nou altijd over de Ljouwerte krant. Maar die krant van Hepkema heeft volle meer invloed dan toen die hele Rukse liberale Ljouwerte krant. Die Mindert Evert Hepkema die zou de bindende figuur worden ont 47. De nij waar het stokje oppakt door wedstrijdleider Jan de Jong in het dijstig libben botdwaande in de gymnastiek. Ja, Jan de Jong weer vanzelf
Ja, heel ambitieuze man op sportgebied. Want het weer net alleen op het gebied van het rijden, maar vooral ook op het gebied van turning en gymnastiek. We zijn een van de grote voorman hier in Friesland en zelfs in Nederland. En dat weer een man ik op het gebied van het rijden hier in de Alversterrentocht weer dan heel belangrijk persoon binnen de Alversterrentocht. Ik heb dus in die tijd heel wat jaren meegemaakt als voorzitter in de jaren 50 weer dat. Van de Friese Alversterrentocht. En dan heb je geen voorzitter, dan heb je wedstrijdleider, hè? Nou, wedstrijdleider, maar hij heb je inderdaad wedstrijdleider, maar op zo'n vergadering weet vooral de man die het woord vaak hier en als wedstrijdleider en zo'n man weer het, hij mocht graag het woord vieren en hij koert ik. En hij het leiding aardig, hoe het algemeen wist hij wel wat erop praten en hoe het doen moest enzovoort. Eigenlijk weer de baas. Hij wie dan misschien geen voorzitter, maar hij wil wel de baas binnen dat bestuur in die tijd. Alle rayonhoofden is het En het wie Henk Kroes diet, naar mannen als Hannema, Hoogland, Cuperus en Sipkema, het tredde tijdrek op hem nemen zoeken. Eerst als ijsmaster, daarna als voorzitter. Wat dreeuwt mij? Ik maak graag de leiding. En dan de lijn uitzetten, zat ik dat voor eigen. En dat wie op dat stuit, wie dat zo doet, dat. Ik wil dat Jan Sipkema kwam. Hier die onstrijd beslist net, op dat moment net. Ik zit kijk bij het Friese ik hier klauwen om het er goed van te krijgen. En ik kon er niks bij hebben. Ik kon echt net een extra druk erbij hebben. Dus toen hiek daar ik echt geen verlet van. Maar doet in 94 Jan Sipkema voor het keer, toen hiek toch een worstsaffele ondervinding. En doet denk ik, dit wil ik wel graag doen. En ik gewoon om de ondervinding die ik heb nou terugbrengen. Want dan hien wij een voorzitter kregen op dat stuit die ondervinding net hier, die we weer in werkje moesten, die we weer vertellen moesten hoe het weer. Nou, dan doe ik het nou zelf. Je werd voorzitter van de vereniging. Maar in de tocht van 1984 waren er om 16.000 mensen lid. Want een lidmaatschap betekent het doel dat je savisa rieden mochten. Maar een vereniging met 16.000 leden kan vanzelfs net democratisch bestuurd worden. Wat is de democratie van de Alversterrenvereniging? Zo, we hebben maar een hele smalle doelstelling. We willen een tocht organiseren. Nou, en leden moeten net bemoeien met het organiseren van de tocht, want dat kan net. Op het laatste moment moet je alleen nog het bestuur met douane wijzen. En voor het oren, nou ja, we kunnen dan praten over het ledenbeleid, daar ben ze bij belutsen. Maar het docht ik blikken dat als je daar met de leden moet praten, dat elk voor hemzelf praat. Die ondervinding die het bestuur opdoet ze in 1997 het vaststel onder leden die om alle nieuwe rieders liekevolle kans te gaan op een startkaart voor de eerstvolgende Alversterrentocht als de oude leden. Maar dat pikken die oude leden net. Dat we dus toen hadden dat wel beweren, om de ouderen mee, of doen we het meer helemaal stellen dat iedereen dus maar reden kon. Maar dat betekent wel dat de meesten niet al jarenlang lid waren. Weet ik van, zoals ik zelf dus van 51 jaar, eventueel uit laten komen enzovoort als deelnemer. Terwijl wij altijd elke keer dus contributie wel betalen hebben aan de vereniging. En terwijl ik de meesten van die oren die dan ook wel maar rijden wonen, als ze het op tijd oppassen, hingen al die op 18-jarige leeftijd lid worden kennen. Maar als men eerst maar zei, ja, wij betalen eerst net jeder waar we lid worden, als er een Alversterrentocht is, ja, dan rent men het risico dat men inderdaad dus net meer meedoen kan. En vandaar dat het voorstel van het bestuur toen, om dat zodanig hier te stellen dat ik de oudere leden dus eventueel uit laten worden kon, dat ging toen de vergadering feesten te vieren. En er was lang je meerderheid voor te vinden in de vergadering. Het zijn zelfs van het bestuur in. Achterhoud ging het gelijk? Die leden? Nou, uiteraard had de leden gelijk. Want die besluiten daar en dat is een ledenbijeenkomst. Als de leden dat oplezen. Alleen ik vond het net terecht dat men dat die. Maar ik zei, ja, ze kiezen voor hunzelf. En de oude leden, die hebben daarvoor kiezen. En aan de andere kant zeg ik dan, als de jonge leden daar bij geweest hien, dan hien die ik stemmen ken. Dus dan hien ze ik maar komen matten. Democratie ken ik de oren kant uitrollen. Nadat er in februari 1996 na een soort gepraat dacht geen tocht organiseren worden koer, kwam lid Gaie Jensma van Sint-Anne in actie.
Hij kreeg alle omdenken in de ek teleurstelde media, het moest al eroos. Hij kwam uiteindelijk met 24 punten, waarvan op 2 plekken starten de meeste kans hier. Want dat is de enige mogelijkheid om alle rijders om 7 uur op het ijs te krijgen. Anders zitten we tot in de verre toekomst dat de laatste om 9:30 op het ijs komen. Nou, en dat is geen tijd meer voor een zware Elfstedentocht. Ik ken er nooit een geerkomst gehad, zag ik dit. Ik zei intensief daar het als die geerkomsten maar Jensma. Nee, daar hebben we een paar dagen met Waardewest. Daar heb ik heel goed met Waardewest. Ja, ik heb zelfs nog advies gehad van een psycholoog die op een bepaald moment mij praat. Hoe doe ik dit nou? En die zei dus heel duidelijk van... Nou, het gaat hier om het onschijn van de ledengeerkomsten, het onschijn van de vereniging. Je kan net als geerkomsten een man die bepaalde dingen naar voren brengt, die kan je als geerkomsten uitslachtje, om het samen eens even heel cru te zeggen. En dat wie ik een van mijn dingen die ik voorkomen wil. Elk lid het recht om dingen die hij vindt en verordeningen die hij vindt om naar voren te brengen. En dan is dan het democratisch recht van de vereniging om daarover te praten en door de leden om daarover te praten. Op zomer februari 1912 is er wel ijs, maar is het op een nij taai waar. De wind komt uit het zuidwesten en het reint, dus moet er op een nij stemd worden. 24 binnen voor en Sontjen tjen. De tweede Alversterentocht gaat van start om 20 van 6 met 37 deelnemers aan de wedstrijd en 24 aan de toertocht. Het zou de tocht worden die Koen de Koning, wereldkampioen lange baan van Arnhem, op zijn naam schreeuwen zou. Hij deed er al woorden en 40 minuten door. Tweede was de louter militair Jan Ververda. En treden we Sjoerd Zwierstra van Affenwier. Achter Stavoren hebben we een afspraak gemaakt dat Ververda zei, we gaan met de zwieren doorrijden tot Leeuwarden en dan gaan we met de zwieren erom loten wie nummer 1, 2 en 3 en 4 aankomen zal. En we binnen voor de morgen en de heer Koning die rekt hem een klein beetje uit en die zal beginnen te spurten. En Ververda zegt, nou wij kunnen hem niet halen. Nou, ik zei, dan zal ik een beetje bij hem blijven. En toen zei hij tegen mij, wij gaan weg, Zwierstra. Ik zei, doe eerst net voort. Als je voort gierst, dan ben je nog net klaar met mij. Sjoerd Zwierstra, hij zou ik nog treden worden in de mooie Alversterentocht van jongetje Sontjen. Er kwamen toen een heel soort mensen aan. Tweede wie Gerlof van der Leij in die mooie Elfstedentocht. Maar de grote man wie zelfs Koen de Koning, die ging er alleen nog van terug. En die hielpen alle tijd om even voor het stadhuis te poseren. Te gerren nog met de burgemeester. En dan verder uiteind te zetten met zijn nieuwe grote recordpoging van dik 9 uren kwam hij in Ljouwert als winnaar in jongetje Sontjen weer om. Koen de Koning hier in 47 op het portret met Kars Leenburg, de winnaar van jongetje 29. Dat was de eerste voorzichtige periode van de Alversterentocht. De vereniging wie er en de belangstelling ik. Maar het besef dat deze Alversterentocht uitgroeien zou naar een samensaal volksfeest met een haast heel karakter, dat wie er doen nog net. En winters wie er vereerst ik nog net. Na een week kan je hem tjoegen wezen van het ontstaan van een nieuw spreekwoord. Een kerel als Karst.